een trucje hoe je heel snel en gemakkelijk een paprika kunt snijden. Je neemt de paprika en je legt deze op zijn kant. Nu snij je met een scherp mes alle zijden eraf. Wat overblijft is het binnenwerk van de paprika. Snij het kontje eraf en de rest kun je weggooien. Nu heb je hele mooie rechte plakjes die je heel gemakkelijk in repen kunt snijden. En die repen kun je vervolgens weer in blokjes snijden.